Districtscommissaris Erik Grode van Paramaribo Zuidwest ontkracht aantijgingen over frauduleuze handelingen in verband met de aanstaande verkiezingen. Alle actoren die betrokken zijn bij de voorbereidingen van de algemene, vrije en geheime verkiezingen houden zich aan de voorgeschreven regels en handelen volgens de vastgelegde procedures. Soms wil je tijd nuttig besteden. En zo zou het eigenlijk altijd moeten zijn. Maar wanneer je in een proces verwikkeld bent om een landelijk je bijdrage te leveren opdat alles een vlot verloop mag hebben, dan ben je toch wel genoodzaakt te reageren op berichten die de media bereiken. Ik ben mij ervan bewust dat het een proces is waarbij de verkiezingen worden gehouden en dat het niet altijd fair play zal zijn. Maar het is dan wel zo dat als berichten de media bereiken, ik dan wel verwacht dat de berichten op waarheid berusten. Ik heb kennis genomen van de berichten van de heer Brunswijk, laatst gedaan. En ik voel me geroepen om daarop te reageren. Overigens, het is een proces dat gevolgd is geworden door Binnenlandse Zaken, LCBB, naar alle commissariaten toe. Het is dezelfde procedure die gevolgd is. De districtscommissariaten die hebben als doel gehad op CBB te gaan fungeren om te gaan controleren de kaarten eventueel op misdruk en dergelijke. Het commissariaat Paramaribo Zuidwest en ik durf te praten voor alle andere commissariaten hebben nimmer enige bemoeienis gehad met wat er op die kaart komt te staan. We hebben slechts gekeken naar misdruk en eventueel als ze goed geplaatst zijn in een resort. Dat is het enige. Wat meneer Brunswijk daar zegt, dat wij als het ware een invasie hebben gepleegd met 60 man. Kijk, je ziet me lachen. Maar eigenlijk betreur ik het. Omdat iemand van wie we verwachten dat hij mogelijkerwijs weer zitting zal nemen in het hoogste college van staat, niet met insinuaties komt. Dat hij komt met zaken die daadwerkelijk waar zijn. En het is heel jammer. Ik betreur het. En derhalve roep ik hem en ook anderen op om dergelijke aantijgingen achterwege te laten. Het schaadt het proces. Laat mij praten uit hoofden van mijn eigen verantwoordelijkheid. En dat is dat ik me nauwelijks kan voorstellen, dat wel helemaal niet kan voorstellen, dat er gefraudeerd kan worden met oproepingskaarten. Immers, als je niet voorkomt op de kiezerslijst, dan kan je niet stemmen. En het zijn alleen personen die voorkomen op de kiezerslijst, die kunnen stemmen. Alleen die mensen krijgen een kaart, dan wel een oproepingskaart. Anderen noemen het een uitnodigingskaart om deel te nemen aan de stemming op 25 mei 2020. Dus ik vermag niet in te zien hoe dat. Althans, mijn verstand gaat niet zo ver. Ik zie in deze, zoals we dat altijd gewend zijn in Suriname, een eerlijke, geheime en vrije verkiezing tegemoet. Natuurlijk kan dat.
En dan gaat aan zo'n persoon gevraagd worden: heeft u de kiezerslijst gecontroleerd toen u werd geroepen om het te controleren? En in het kort noemen wij dat TIL. Terzage inlegging van de kiezerslijsten. En vaak genoeg is het dat men niet geweest is. Wanneer zo'n betrokkenen geweest was, dan zou gelijk geconstateerd worden als betrokkenen op zo'n lijst zou moeten staan, al dan niet. In geval betrokkenen er wel op zou moeten staan, dan werd dat opgenomen en werd dan dat doorgegeven aan CBB, waarna de kiezerslijst werd aangevuld. En precies daar zit soms het probleem. Telanti e kari. Figo luku kiezerslijst, if you ninge comfort, unego. We bereken tak ai altijd mijn stem. Dus mijn neem is de. In aspect op toestand is hij. If you ninge comfort, wins 80 jaar lang ai stem, you no man stem moro. Want you neno de. Karta no de. Dus, voor pikis spesurutu, ja, het komt voor. Maar dan ligt het aan de mensen zelf dat ze de kiezerslijst niet hebben gecontroleerd. Wel, tot en met 15 mei hebben we eerste ronde van het uitreiken aan huis. Daarna komt er een tweede ronde. Laat me haast om zeggen, in die eerste ronde gaat men zeker 3 keer aan huis. Bereikt men de persoon niet, dan volgt een tweede ronde na de 15e. En dat gaat door tot en met 23 mei. Of 22 mei. 23 mei. Na 23 mei, dan worden de karten, en dat moeten we even nog 100% uitzoeken wat het beste is. Maar dan worden de kaarten of centraal op het commissariaat, of ze worden opgestuurd naar de desbetreffende stemlocaties waarbij betrokkenen dan zijn of haar stem kan uitbrengen. Maar er zijn dan nog voldoende momenten waarbij de kiezer zijn of haar kaart in ontvangst kan nemen.